Deze week in Limbourgeois, het eerste Nederlandse wijnkasteel in Maastricht en de 19e editie van het netwerkevenement Bassinario. Kasteel de Burgt in Maastricht, in de wijk Heer, bestaat al eeuwen. Maar het wordt binnenkort ook nog een wijnkasteel. We staan hier met de propriétaire, zoals ze in Frankrijk zeggen, de eigenaar. Hoezo een wijnkasteel? Nou, wat je ziet is dat er in Limburg hoe langer hoe meer wijn gekweekt wordt, of geproduceerd wordt moet ik zeggen. En dat gebeurt op boerderijen, maar in Frankrijk met name natuurlijk wordt wijn geproduceerd op châteaus. Ja. En België heeft een wijnkasteel, Nederland had nog geen wijnkasteel. En de Burgt wordt dus het eerste wijnkasteel van Nederland. Tot nu toe stonden hier geen wijnstokken. Dus ik denk altijd, ja, voor een wijnkasteel heb je ook wijnstokken nodig. Dat je kunt de druiven plukken en wijn maken. Ja, dat klopt. Daarom hebben we ook een perceeltje aangeplant, recent. Klein. 150 stokken, allemaal Chardonnay. Want het is de bedoeling dat we methode champenoise gaan maken. Oké, een soort champagne, mousserende wijn. Mousserende wijn. Het mag de naam champagne niet hebben, omdat dat een beschermde titel is. Maar wij gaan natuurlijk proberen hoogstaande kwaliteit champagne, of methode champenoise te maken. Nu staan dus hier niet zoveel stokken, maar om dan de nodige flessen te verkrijgen, moet je natuurlijk nog ergens anders druiven vandaan krijgen. Hoe wordt dat georganiseerd? We hebben recent een perceel grond aangekocht tegen het Savelsbos in Eckelrade. Ja. En daar gaan we het Heuvelland, mooi in de natuur en op een helling. En daar gaan we zo snel mogelijk in ieder geval 1200 stokken aanplanten, maar mogelijk het dubbele of het driedubbele aantal. Ja. En we zijn ook nog anderszins aan het kijken naar uitbreiding. Ja, en hier staat dus de jonge aanplant en dat is de wijnmaker. Als ik het zo schat, dan zijn ze niet ouder dan een jaar. Die zijn pas recent aangeplant rond de paasperiode. Oké, Dus, het duurt ongeveer 3 jaar eer je eerste oogst hebt. Ja. Vroeger was het nat dan om Chardonnay in Limburg aan te planten, want dat was te koud en te nat en dit en dat. Maar nu zie je wel steeds meer dat Chardonnay er komt. Heeft dat ook met de klimaatverandering te maken? Dat heeft absoluut te maken met climate change, zoals we dat noemen. Het klimaat wat we nu in Limburg kennen, is eigenlijk het klimaat dat vroeger in de Bourgogne was. Ja. Dus men gaat, dat gaat meer noordelijker en noordelijker. Het schuift op. Het schuift op. Het is zelfs zo dat in de Noorderse landen, zoals Zweden, Denemarken, ook al wijn wordt aangeplant. Ja. Nu kan ik me ook nog voorstellen dat als je meerdere percelen hebt, dat je dan ook weer verschillende kwaliteiten hebt. Hè? Want het gaat ook nog om de terroir. Hè? Het hangt voor een groot deel ook uiteraard af van de terroir, maar ook in de wijnmakerij. Daar gebeurt het ook. De behandeling. Maar een goede wijn wordt niet alleen in de wijnmakerij gemaakt, die begint in de wijngaard. Meer dan 2 jaar hebben ze erop moeten wachten, maar Rondetafel 179 uit Maastricht kan eindelijk weer hun 19e editie van het Bassinario vieren op een uitverkochte kade in het Bassin in Maastricht. Het is gewoon ongelooflijk. We hebben daar langer moeten wachten. 2 keer niet mogen organiseren, 2019 voor laatst. En als je dan dit weer mag hebben, op dit, misschien wel de mooiste plek van Maastricht, Pareltje, ja, dat is fantastisch. Bassinario, voor degenen die het niet kennen, wat is het evenement Bassinario? Wat houdt het in? Nou, we organiseren nu voor de 19e keer. We zijn de jongens van de Ronde Tafel. En een groep van 31 man dit jaar. En we verzamelen hier, zoals jullie zien,
iets minder dan 1000 man op de kade die lekker gaan eten en drinken. Betalen misschien iets te veel voor een kaartje, maar wat overblijft kunnen wij spenderen aan lokale goede doelen. En zijn dat elk jaar dezelfde goede doelen of waar is dat dit jaar voor gekozen? Dit jaar is gekozen voor de kinderafdeling B2 om daar iets moois voor neer te zetten voor de kinderen. Dus elk jaar een ander goed doel. En het mooie is, we zijn echt mega uitverkocht. Dus we hebben dit jaar ook meerdere doelen. Het hoofddoel is dus de kinderafdeling MUMC. Maar we hebben meerdere goede doelen waar we iets moois voor kunnen neerzetten dit jaar. Wat wij als tafel belangrijk vinden is, we willen graag het verschil maken met een goed doel. Dus dat het goede doel iets kan realiseren wat ze anders niet kunnen realiseren zonder onze donatie. We willen graag dat het lokaal is, dus in de regio. We zijn een Maastrichtse ronde tafel en we willen graag dat de opbrengst ook lokaal besteed wordt eigenlijk. Dus dat de lokale goede doelen, er zijn er genoeg van, dat die er beter van worden. En tot slot vinden we het ook wel belangrijk dat het met kinderen van doen heeft, omdat die onze extra aandacht, onze extra commitment verdienen, waar wij graag ons steentje aan willen bijdragen. Het geld gaat naar de kinderen op de kinderafdeling. En er gaat een hele mooie interactieve muur komen, waar kinderen heel erg uitgedaagd worden en van hun kamer afkomen, leuke dingen kunnen doen. Dus daar zijn we echt heel erg blij mee. Kinderafdeling van het MUMC, Maastricht. Is er dan geen eigen financiering voor, dat zo een goede doel nodig is, dat je ergens een goede doel van wordt? Ja, dat is een hele goede vraag. Voor dit soort dingen is weinig financiering. Het is natuurlijk enorm hoge kosten in de zorg op dit moment. En zeker hebben we kosten en hebben we budget voor bepaalde dingen. Maar dit is wel iets heel bijzonders waar we inderdaad heel blij zijn dat dat van extern komt nu.